ben ik weer. Leuk dat jullie weer kijken. In deze video ga ik laten zien hoe wij kuilvoer maken. Let's go! Eerst een kort college over hoe wij kuilvoer maken. Stap 1 is het maaien van het gras. Stap 2 is het drogen van het gras. En dat helpen we door het te schudden. Stap 3 is het bij elkaar harken en het maken van die rijtjes. Stap 4 is het persen. In ons geval worden het ronde balen die gewikkeld gaan worden in plastic. En stap 5 is het laden van de balen. Dus van het land naar huis brengen. En that's it. Maar first things first, maaien. Alright, na maaien komt schudden. Dit is dag 1 van schudden. In totaal doen we maar 2 dagen. Dus let's go! Alright, het is dag 2 van schudden. Let's go! Nou, vandaag is het bij elkaar harkdag. Dus laat ik de hark maar eens aan de trekker gaan hangen.
Goed, ik ben nu een solide 3,5 uur bezig. Ik ben nog niet op de helft. Dus we zijn nog wel even zoet. Geweest voor vandaag. Het is inmiddels 6 uur 's avonds. Vanmorgen om 11 uur begonnen. Tijd om naar huis te gaan. Nou, het is B-Day, oftewel balendag. En nou gaan we eens even laten zien hoe die balen gemaakt worden. De eerste lading zit vol en dan gaan we die naar huis rijden. Mooi, al het koud is weer binnen. Nou, dank voor het kijken en vond je deze video leuk? Subscribe dan even. Tot de volgende!